Hoe je als ondernemer om met de hege energieprijzen? Die vraag staat centraal op de energiemarkt in Boetenpost. We hebben een energieavond georganiseerd voor alle ondernemers in Achtkarspelen. En dat hebben we eigenlijk gedaan omdat er natuurlijk urgentie is op het gebied van het kunnen betalen van de rekening. En om daar een oplossing voor te bieden voor zowel de korte termijn als de middellange termijn. En wat kun je dan? Ja, een goede vraag. Wat kun je doen? Ja, wij als ondernemersvereniging kunnen het alleen faciliteren. En door mensen vanuit deze omgeving te vragen om hun specialisme en hun kennis en advies in te zetten, kunnen we kijken welke stappen zeg maar per ondernemer van belang kunnen zijn om te komen tot een verduurzaming van je bedrijf. En dus ook van een lagere energierekening. Dat is eigenlijk de inzet. Die joen waard mij organiseren terug de gemeente. Nevens wethouder Jouke Spoelstra binnen er genoeg schrijnende gevallen in Achtkarspelen. Maar financiële stiepen vanuit de gemeente zit er net in. Dat kennen we helaas net. Er is geen poeder yield die naar de gemeentetak aan is van help ondernemers daarmee. Alleen nog in het verbinden mail qua kan wel helpen. En we hebben aantal ondernemers die op het doorzaamgebied koprenner binnen. En die daarmee ik hun ervaringen delen kennen met andere ondernemers. En daarmee hopelijk qua te helpen, te inspireren. Hoe zit het bij jou met de energierekening? Nou, als ik kijk naar mijn energierekening, die is ik denk keer 5 gegaan. Dus ja, dat is natuurlijk een mooie aanslag op het geheel. En wat keer er dan? Of wat ga je misschien al dienen? Natuurlijk zijn wij ook aan het kijken als wij zonnepanelen bijvoorbeeld op het dak kunnen leggen. En daar zit je natuurlijk wel, wij hebben een huurpand. Ja, hoe gaat de huurbaas ermee om? En daar ben ik niet alleen hoor, er zijn andere ondernemers. Ja, welke mogelijkheden liggen er? En daar is deze avond natuurlijk geschikt voor om er vragen over te stellen.